koningin en de koningin kwamen voor de Four Freedoms Awards. Raadsels rond het extreem lage aantal kreeften in de Oosterschelde. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het water in Zeeuwse sloten en watergangen voldoet niet aan de normen die daarvoor zijn afgesproken. In 2027 moet het water op orde zijn volgens de zogenaamde kaderrichtlijn water. Maar dat we de normen niet gaan halen staat nu al vast. Er is geen water in Zeeland dat voldoet aan de Europese normen die vanaf 2027 gaan gelden. Dat komt doordat die normen streng zijn. Als er van één stofje te veel in het water zit, wordt de hele sloot of watergang afgekeurd. We moeten gewoon ons best doen om te zorgen dat we datgene wat we afgesproken hebben, dat we daar ook hard aan werken. En hoe dat dan in 2027 beoordeeld gaat worden, dat zal afhangen van wat de situatie op dat moment is. Er zitten vooral te veel voedingsstoffen in het water, zoals stikstof en fosfor, maar ook landbouwgif. Stoffen die al jaren verboden zijn, maar die nog niet verdwenen zijn. Het is onmogelijk om die stoffen eruit te krijgen. Als we niet aan die normen kunnen voldoen, dan moeten we dat heel goed kunnen onderbouwen. Maar als we ons aan de afspraken gehouden hebben die we gemaakt hebben met de provincie, dan zullen we daar een heel goed verhaal hebben. En dan zullen we daar niet streng op bestraft worden. Maar niet iedereen is zo positief. Ad van Hees is lid van het algemeen bestuur van het waterschap en hij vreest dat mensen, net als bij stikstof, met succes bezwaar kunnen maken tegen nieuwe bedrijven. Wat in theorie zou kunnen is in ieder geval dat een aantal mensen bezwaar gaan maken tegen nieuwe ontwikkelingen, omdat zeker als die nieuwe ontwikkeling iets bijdraagt niet bijdraagt aan een verbeterde kwaliteit of leidt tot een vermindering van de kwaliteit. En dan gaan zeggen, ja, maar dat mag niet. Hij vindt bovendien dat het waterschap veel beter zijn best moet doen om vervuiling tegen te gaan. Nou ja, we staan hier niet helemaal toevallig bij deze watergang. Bij deze watergang heb je een schouwstrook. Deze strook wordt gebruikt om de watergang op te schonen als het nodig is. Dus gewoon een werkpad. Maar deze schouwsloot is ook nog uitgegeven aan een boer. Een boer mest daar, hooit daar. Maar tijdens het bemesten komt gewoon de meststof in de sloot, in de watergang. Ja, je kan natuurlijk niet zeggen van, kom boer, mest maar op mijn schouwpad. En tegelijkertijd zeggen van, ja, maar die nutriënten mogen niet in het water komen. En dat gebeurt namelijk wel. Nutriënten of voedingsstoffen, zoals stikstof, zijn een belangrijke reden dat Zeeland die normen niet haalt. Als je zegt er moeten minder nutriënten in, en dat is wel een van de opgaven uit de kaderrichtlijn water, is dit het eerste wat je zou kunnen doen. Gewoon zeggen, ik stop met bemesting op alle schouwpaden en alle terreinen in eigendom van het waterschap die direct grenzen aan de watergang. Ja, want dit is er één. Zijn er hier meer van dan in Zeeland? Van dit soort stroken langs watergangen? Bijna langs elke watergang vind je een schouwstrook. En met die watergangen kan beter worden omgesprongen, vindt Van Hees, door de kanten natuurlijk te beheren. Dan wordt het echt een smalle strook natuurterreintje langs het water. En dat is natuurlijk hartstikke mooi, en zeker in dit geval, waar een fietspad doorheen loopt, dan draag je ook heel erg bij aan de kwaliteit van het landschap en de beleving van de fietsers. Gewoon een ideale combinatie. Tropische temperaturen maandag in Terneuzen in de bibliotheek. De warmtepomp sloeg op hol en de bieb werd zo warm dat ze dicht moesten. Verschrikkelijk. Het is een beetje zwembad, hè? Oké, sauna-achtig, hè? Ja, we zijn niet op gekleed, hè? Het is ook een sauna. Het is 35 graden was het vanmorgen en nu nog 30. Dus het is behoorlijk heet. En hoe overleef je dat? We hebben een soort tropenrooster. Dus we mogen om beurt even 2 uur hier komen zitten en dan niet te veel doen, want het zweet breekt me uit. Ik voel het gewoon alsof ik een handdoek rond mijn kop heb. Werken met zweet op voorhoofd? Ja, inderdaad. Vandaag wel. Hopelijk morgen opgelost. Het lek is boven, ja. Alles staat ondertussen op koude vraag. Dat was een instelling voor de omschakeling van zomer-winter stond niet helemaal juist. Zometeen de koelmachines nog even controleren en dan zal het wel weer wat afkoelen hier. Bij de GGD Zeeland zijn in het eerste kwartaal van dit jaar 221 gevallen van kinkhoest gemeld. Dat is bijna 3 keer zoveel als het landelijk gemiddelde. De GGD spreekt van een zorgwekkende situatie. Het gaat met name om baby's en hele jonge kinderen. Een van de oorzaken zou volgens de GGD de lage vaccinatiegraad in Zeeland kunnen zijn.
Kinkhoest is vooral gevaarlijk bij baby's, omdat ze door de heftige hoestbuien kunnen stoppen met ademhalen. Piepjong en nu al aan de slag bij Yara of Dow. Eerstejaarsstudenten van Scalda mogen vanaf hun 16e al het fabrieksterrein op om direct ervaring op te doen in de praktijk. Het idee is dat hoe jonger je de studenten enthousiast krijgt voor het vak, hoe groter de kans is dat ze willen blijven werken in de techniek. Een sector met grote personeelstekorten. Nanne en Arnoud zijn eerstejaars mbo-studenten procestechniek. 1 keer in de week komen ze met hun klasgenoten naar Dow in Terneuzen en leren ze de eerste kneepjes van het vak. Je leert eigenlijk nu nog steeds gewoon een beetje de basis, dus over de veiligheid en de instrumenten die je tegenkomt op de fabriek. Je moet zorgen dat het proces zo goed mogelijk verloopt. En dat kan je doen door monsters te nemen of een pompje aan te sturen. Ja, nu leer je steeds wel meer hoe een dag er dan uiteindelijk uitziet. De werkervaring doen ze op in deze oude fabriek van Dow. Hij is niet meer echt in gebruik, maar ideaal voor deze jonge studenten. Ze hebben echt de feeling mee, zonder dat je echt in een echte controlekamer zit waar het best druk, luid is. En hier kunnen ze eigenlijk op hun gemakje in de juiste setting toch hun vak leren. Het is voor onze jongeren heel lastig om te ontdekken waar ze nou uiteindelijk voor gekozen hebben zodra ze de opleiding starten. Ze zijn nog jong, dus op de bedrijven worden ze meestal niet toegelaten. Dit programma biedt de kans om op een jonge leeftijd al 1 dag in de week op het bedrijf te komen en van daaruit beroepsgerelateerde opdrachten uit te voeren. Het praktijkprogramma is anders dan een normale stage. MBO-school Scalda en de aangesloten bedrijven hopen op deze manier de studenten warm te maken en te houden voor een baan in de techniek. Ze moeten 4 jaar studeren, dat is best lang. En normaal gezien krijgen ze pas in het 2e jaar te zien van oké, hier doe ik het voor. Ze kunnen echt wat zien. Dus dan geven we ze eigenlijk ook wel gewoon de moed om door te gaan in die 4 jaar. Dus hoe vroeger jong geleerd is oud gedaan eigenlijk, hè? Ja. Nanne en Arnoud zijn dan nog maar 18 jaar, maar door dit programma weten ze precies waar ze aan zijn begonnen. Wat we ook zien is dat er ook al een paar mensen zijn afgekapt, want die zagen gewoon dat het niet iets voor hun was. En ik ben juist meer gemotiveerd, omdat ik juist zie dat het echt iets voor mij is. Ik heb het gewoon heel erg naar mijn zin, leuke ploeg, altijd gezellig. En je kijkt er altijd in de week naar uit om hier naartoe te gaan. Je hebt eigenlijk helemaal geen zin meer om die schoolbank in te duiken. Nou, het is dat het nodig is, en daarom doe ik het. Nog even wachten dus, want ze moeten nog 4 jaar naar school. Maar ook Dow ziet wel potentie in de, wie weet, toekomstige werknemers. We zitten hier met 9 studenten en eigenlijk is het echt al een ploegje geworden. En dat is heel leuk en daar kan je eigenlijk al hele grote stappen op een korte termijn mee maken. Ja. Dus die contracten zijn misschien wel al binnen? Wie weet. Heel graag. Oprecht, ik zie ze in de komende 4 jaar heel graag terug. Ja. Het praktijkprogramma zit nog in de proefperiode, maar Scalda ziet het wel zitten om hiermee door te gaan. In totaal doen er 29 studenten aan mee. Ook bij Yara, Cargill, Elopak, Zeeland Refinery, EPZ, ICL en Trezeo krijgen er al eerstejaars een kijkje in de techniekkeuken. Demissionair minister Rob Jetten kan niet beloven dat het Rijk zal voldoen aan alle eisen die Zeeland en Borselen stellen aan de komst van 2 nieuwe kerncentrales. Hij zei alles wel serieus te nemen, maar geeft geen garanties dat er ook geluisterd wordt naar de Zeeuwen. En dat zal misschien een tikje teleurstellend zijn geweest voor de hele bus mensen die woensdag die voorwaarden kwam afgeven in Den Haag. Ongeveer 50 Zeeuwen vertrokken vroeg vanuit Henkensand. De gemeente heeft een groep van inwoners, dorpsraadleden en experts voorwaarden op laten stellen voor eventuele komst van nieuwe energieprojecten, zoals bijvoorbeeld nieuwe kerncentrales. Die eisen, samen met de eisen die de provincie heeft opgesteld, zullen vandaag worden aangeboden aan de minister. Ik hoop op een positief resultaat daar waar het gaat om die voorwaarden. Dat zullen we vandaag nog niet precies weten, maar dit is wel een stap in het hele traject. En we gaan de minister vandaag ook vragen om voor de zomer met een reactie te komen op die voorwaarden. En dan ga ik er ook vanuit dat we daarna gaan zien dat we ook serieus genomen worden. Een paar maanden geleden was demissionair minister Rob Jetten te gast bij de Bosselse voorwaardengroep. Hij kreeg daar een puzzel overhandigd waar 1 stukje ontbrak. Daarmee wilden we eigenlijk zeggen, we zijn nog niet klaar, we komen ook naar u toe en dan maken we de puzzel compleet. Nou, vandaag zullen we dat ook zien, maar dan ook met grotere puzzelstukken. Want wij vinden dat je niet kunt ontwikkelen zonder dat je de voorwaarden van de omgeving ook op een goede manier weegt en betrekt bij alles wat je doet. En dat moet dus een puzzel zijn die op een goede manier in elkaar valt. En wij zijn met elkaar ook een puzzelstuk.
In een zaaltje vlak bij de Tweede Kamer worden de eisen van de provincie Zeeland en de Bosselse voorwaardengroep overhandigd. Dat pakket bieden we graag vandaag aan namens Zeeland. Nogmaals, in de stellige overtuiging dat het kabinet, welk kabinet het ook is, daar ontzettend verstandig mee omgaat de komende tijd. Dus we zitten scherp en hoog in met die 39 voorwaarden. Ik kan niet beloven dat ik ze allemaal precies zo kan invullen zoals ze nu zijn geformuleerd. Maar ik beloof iedereen wel dat ik het echt bloedserieus neem. En dat we echt gaan kijken hoe we hier zo goed mogelijk invulling aan kunnen geven. Het klinkt heel mooi, maar ik ben toch heel benieuwd na de zomer, als er gereageerd wordt, wat er daadwerkelijk van terecht komt. Ja, ik heb hoop. Dus dat betekent dat we de komende maanden met elkaar aan de slag moeten om te kijken hoe beperken we de overlast tijdens de bouwfase, hoe beschermen we het Zeeuwse landschap en hoe zorgen we ook echt voor investeringen in de regio, zodat de regio er ook beter van wordt. Vanaf volgende week wordt hier in het water bij Domburg gezocht naar de stoffelijke resten van vermiste Amerikaanse militairen. Dat doen ze op 450 meter uit de kust op 8 meter diepte. De Amerikanen zaten in november 1943 in een vliegtuig als dit, een B-24 Liberator, toen ze boven Domburg beschoten werden door de Duitsers en neerstortten. We gaan met duikers naar beneden en die gaan we met een soort stofzuiger de waterbodem uitgraven. En dan gaan we het uitgegraven zand onderzoeken op indicaties van aanwezigheid van menselijke resten. Mochten die gevonden worden, dan gaat een Amerikaanse dienst verder met de identificatie. Een feestje met hoogwaardigheidsbekleders donderdag in Middelburg. Daar werden de For Freedoms Awards uitgereikt. De belangrijkste award ging naar de stichting Save Ukraine. Toch waren de meeste mensen gekomen om koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Beatrix te zien. Ongeveer 100 mensen hadden zich al ruim voor 10:30 verzameld in het centrum van Middelburg om een goed plekje te hebben. Want ik vind het heel belangrijk dat die For Freedom Awards worden uitgereikt. En ik vind het natuurlijk ook bijzonder leuk om in deze hele ambiance te gaan kijken. Ik sta om de 2 jaar sta ik hier. Ja, ik ben fan van het Koningshuis, dus dat is altijd, en het sfeertje is altijd wel leuk om mee te maken. Eerlijk is eerlijk, de mensen kwamen vooral voor de koninklijke familie en ze werden op hun wenken bediend. Goedemorgen. Welkom. Dank u wel. Goedemorgen. Zowel koning Willem-Alexander, koningin Maxima als prinses Beatrix waren bij de ceremonie aanwezig. Dus de Royalty Watchers konden smullen. Die zijn goed gelukt. Goed hè? En een handje gekregen van beiden. Nou, mijn dag kan niet meer stuk. Nu aan de koffie. De belangrijke zaken gebeurden binnen in de Nieuwe Kerk. De For Freedoms Awards worden het ene jaar in Middelburg uitgereikt en het andere jaar in New York. De awards zijn gebaseerd op de 4 vrijheden die de Amerikaanse president Franklin Roosevelt uitsprak in 1941. Zijn roots lagen in Zeeland, vandaar de keuze voor Middelburg. De belangrijkste award werd overhandigd door James Harris Brown, een jonge telg uit de Roosevelt-familie. De ontvangende stichting Save Ukraine zet zich in om gegijzelde kinderen terug te krijgen naar Oekraïne. My English not so good. I decided to give my speech in Dutch. Ik ben blij aan hier te zijn voor de 4 Freedom Awards. And gold, gold, everywhere I go, I see gold. It is an honor for me to present the 4 Freedoms Freedom from Want Award to Sonja. Die Sonja was de meest bijzondere verschijning vandaag. Laureaat van Award Vrijwaren van Gebrek en eerste minister voor inheemse volkeren van Brazilië. Zij zet zich in voor het erkennen en beschermen van inheems land, bijvoorbeeld in het Amazonegebied. Daarnaast kregen onderzoekscollectief Bellingcat, een organisatie tegen moderne slavernij, en een strijder voor de rechten van Oeigoeren nog awards. Volgend jaar worden de For Freedom Awards uitgereikt in New York. Nadat de For Freedoms Awards waren uitgereikt en het Koningshuis Middelburg had verlaten, was er een demonstratie op het Damplein naast de abdij. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Ruim 60 mensen vroegen aandacht voor de situatie van de Palestijnen in Gaza. De demonstranten liepen van het Damplein naar de markt in Middelburg.
De groep vond de uitreiking van de For Freedoms Awards een goed moment voor deze demonstratie. Veel mensen zijn erop afgekomen, veel publiek, het gaat om vrijheid. En Rutte is een van de personen die een For Freedom gaat uitreiken. Nou, gezien de situatie, hoe wij Israël supporten en de oorlogsmisdaden die momenteel plaatsvinden in Israël supporten, vinden wij het hartstikke noodzakelijk om hier te zijn, om het Palestijnse geluid ook te laten horen. De demonstratie trok veel belangstelling, maar verliep vredig. Het is een raadsel. Hoe kan het dat er zoveel kreeften doodgaan in de Oosterschelde? Vissers halen dit seizoen extreem weinig levende kreeften boven water en de oorzaak is onduidelijk. Er is wel een vermoeden. Het zou kunnen komen door staalslakken, die brokken staal die in het water zijn gestort. En daar komt nieuw onderzoek naar. Dat is een 0. Weer een lege kreeftenfuik. Henk Jumelet uit Bruinisse heeft er inmiddels een zwaar hoofd in. Dit seizoen komt niet meer goed en kreeften groeien niet dusdanig hard dat we hoop hebben dat het volgend jaar beter is. Daar gaan jaren overheen, als het al herstelt, zeg maar. Het aantal kreeften dat dit seizoen dus opgevist wordt in de Oosterschelde is niet te vergelijken met afgelopen jaren. De kreeften die wel boven water komen, is vaak ook iets mee aan de hand. Ja, de meeste plekken in de Oosterschelde, die kreeften die zijn half dood en die liggen maar een beetje op hun zij. Als je ze neerzet, dan vallen ze op hun zij en dan, ja, die beesten zijn ziek. Er is wat mee aan de hand. En dat zouden we graag uitgezocht hebben, wat er aan de hand is natuurlijk. Dit is hem. Onderzoekers van de Wageningen Universiteit doen in Ierseke onderzoek naar de slappe kreeften die worden binnengebracht door Zeeuwse vissers. Die houden we eerst nog eventjes in de gaten om te kijken van oké, wat zien we nou eigenlijk aan die kreeften? En als we denken oké, hier is wel echt iets aan de hand, sturen we ze op. Maar waar we ze dus op willen laten onderzoeken is eventuele ziekteverwekkers, dus parasieten, virussen, bacteriën. En daarnaast willen we ook kijken of er een verhoogde concentratie van toxines en zware metalen in zitten. Op verschillende plaatsen in de Oosterschelde zijn het afgelopen jaar staalslakken gestort. Daar is veel discussie over. Zo heeft de provinciale politiek het Rijk al opgeroepen om onmiddellijk te stoppen met het storten van die dingen. Het vermoeden bestaat namelijk dat ze grote invloed hebben op het welzijn van het leven onder water. Ze zouden er misschien last van kunnen hebben. In eerder onderzoek is dat nog niet naar voren gekomen. Dus dat is iets waar we gewoon naar gaan kijken. Dat kan gewoon niet goed zijn, want als je leest wat erin zit, ja, dat bedouwt je hart gewoon. Het zijn allemaal zware metalen die je absoluut niet in een Natura 2000 gebied zou willen hebben. Ja, ik vind het heel treurig. Ik vind het echt heel naar om te zien ook. Ik bedoel, ik doe nu al een aantal jaar onderzoek naar kreeften en dan sluit je ze toch een beetje in je hart. Dus ik hoop dat we gewoon kunnen achterhalen wat er aan de hand is in ieder geval en kijken of we daar iets aan kunnen doen. Ja, dat kost heel veel geld, want we verdienen niks meer. We zullen alternatieven moeten gaan zoeken. Wat, dat weten we dan nog niet, maar ja, dat is het enige wat erop zit. Als ze blijven storten, die rommel, dan ben ik ervan overtuigd dat dan gaat niet alleen de kreeft eraan, maar dan gaat gewoon heel de Oosterschelde eraan. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een hele fijne avond.